9 de novembro de 2018 vai tratar caso Safir de apelação, esta hoger beroep. Dat trata de caso ten qual o Sr. Emsley Trump tem corte por um instante a receber 17 de novembro de 2017 vrijspraak por fraude de belasting e falsificação de documento. O Ministério Público a apelar a vrijspraak aqui e agora lo que tratar pues 9 de novembro para mitad de 9 de maio. 3 vezes de apelação que vai tratar o caso aqui. O caso está previsto, vai durar een inteiro dia. Op 9 november aanstaande gaat de zaak Safir naar de rechtbank als een zaak in hoger beroep. Het betreft de zaak waar de heer Emsley Trump eerder op 17 november 2017 door de rechter in eerste aanleg is vrijgesproken van belastingfraude en valsheid in geschriften. Het Openbaar Ministerie is tegen de vrijspraak in beroep gegaan en de zaak dient nu dus op 9 november aanstaande om 8:30 's morgens. De behandeling, ditmaal door 3 rechters, zal de hele dag duren.